En die veerdigheden binnen in kwart beneden gaat de piloten op missie gaan naar het Midden-Oosten. Het Auronier is bot inzetten om de piloten weer goed getraind te krijgen. Ja, voor de getraindheid we hebben een geheel oefenprogramma. Het ondersteunen van grondtroepen maakt daar integraal deel van uit. En daarom is het belangrijk dat we ook oefenen met grondtroepen op de grond, waarin we wat we noemen close air support leveren. Er wordt boven de vliegbasis oefenen, maar ik gewoon op oren plakken tussen dwarpen en steden. We werken gewoon om de burgerbevolking heen en de kisten die hangen gewoon hoog en droog. Dus daar is niks onveiligs aan. Dit soort van oefeningen is van groot belang voor de piloten. Zeker op het moment dat je de troepen erg dicht zeg maar, bij de vijand zitten, waar we uiteindelijk wapens neer gaan gooien, is het van essentieel belang dat we weten waar ze zitten om te voorkomen zeg maar, dat we eigen strijders aanvallen en dat we die raken. En dat we zo effectief mogelijk voor de grondtroepen ondersteuning leveren. Nou, het is dus echt fine-tunen wat je nu doet. Correct. Ja, en hetgene wat we dus nu ook doen op de basis is dat we, naast dat we de ondersteuning leveren in de lucht en de training doen, is dat we nu face-to-face kunnen brieven, kunnen plannen. Dan uitvoeren sowieso, maar dan ook kunnen debriefen. En op die manier beter van elkaar leren van hey, wat zijn nou die kleine verbeteringen die we kunnen doen dat we nog effectiever worden. Eltse vlecht wordt in Greven evalueerd. De piloten zelfs binnen kleren om weer op missie te gaan. Wij zijn uitzendgereed, wij zijn klaar om te gaan. Ja.